welkom bij een nieuwe aflevering van Onderweg van Huren Zeggen. We waren vorig jaar we ergens in Tegelen, een Neet op Stijl. En toen huurden we over Piet. En Piet scheen dus, ja, Piet Hendricks, stiert dus bekend om zijn enorme kerststal. En uit betrouwbare bron, de vrouw van zoon Guus, kleinzoon Max, weet dus dat Piet nou thuis is. Maar het kan zien dat Piet de bel niet. Voor jou wel normaal. Het kan. Ja. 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 Schrik me een ongeluk, man. Piet. Ja. Ja. Nou, dat koos niet toepasselijker. Ik kom net van de zolder, de boterham op. Wat zullen we even zien? Ja, ik denk het wel, want ik zie die dukker op de televisie. Ja, we hebben die schoondochter hebben we namelijk ook in het programma gehad. Yvonne. Ja. Ja. En Yvonne heeft ons toen verteld, Ja. daar sticht nogal van de kerststallenbis en de kerstversieringenbis en het knutselenbis. En toen dachten we van, dat sloen we hier op. Als we dan eens een keer een beetje out of the box willen met Onderweg, om eens een keer niet alleen maar spontaan rond te rijden, dan moeten we in aanloop naar kerst, moeten we bij Piet langs. Ja, dat is goed gedaan. Nou, de heeft de boterham op. Ja. De bis misschien net van de schrik bekomen. Ja. Kan ik iets van de geuvel nemen? Ja. Want er was natuurlijk op weg ergens naartoe om dit neer te gaan Dit moet ik zetten. zelf eens allemaal hebben. Dan maak ik de deur dicht. Nee, volgens mij is achter hem op. Oké, Kijk eens. dus we gaan nu achter hem. Ja. Gooi die deur maar op, ja. Oh, die mogen open blijven. Ja, ik gooi de deur weer naar binnen. Schavelog aan de weg door, zou ik zeggen. Oh, en dichtjes Ik binnen gooi door. heel even door en dan kom ik eraan. Oké, neem ik de olifanten mee. Zo. God. Ja, hij wordt gewerkt. Je kan ze die hard ophalen, hè, Mitch. Ja, jong. Mitch, heb je ooit gezien wie een hond en een ezel kust? Hé, kijk. Een innig tête-à-tête. Ja, dat is mijn vrouw. En waar is die nou? Wandelen. Wandelen. Ja, die wou je mij eens even rustig laten werken. Oké, dus die vindt het allemaal prima, was die thuis. Dat weet ik niet. Wieso? Laat ze zich dan nooit over uit. Ah. Nee, dag. Oh man. Ja, wat is het allemaal? Hè? Ja, wat is het allemaal? Nou, alles wat ze hier ziet is allemaal gekregen. Kijk, daar haal ik van. Ja. Dus wat mensen weggooien, dat bouwen kun je allemaal op. Dat is eigenlijk sinds een goed iets. Wieso? Ja, dat ze dat allemaal kopen en dan Ja. maak nog even de lampen aan, dan is ze nog beter. Ja, als ze, alles wat ze aankens maken, dat... Oh, even. Oh. Nou, dit is eigenlijk een groot gedeelte is door Sjaak Willems gemaakt. Help me even. Sjaak Willems is, ja, ik zing ook bij de Hofzangers en Sjaak ook. En dan is vorig jaar verhuisd en dan kost je niks meer plaatsen. En toen heb ik vorig jaar met Sjaak hebben we dat allemaal opgebouwd, maar ik vond het zo jammer, want het, ja, dit is het kapelke van Tegelen bij de speeltuin. Hey, Jesse, Wacht even, dat is dat kapelke wat ze ooit verhuisd hebben. Ja, Ja. 2 keer. Ja, Ja. dat stiet... Man, toen ik in een vorig leven bij Omroep Venlo werkte, toen Ja. op de staatsomroep,
toen hebben we dat nog in het journaal gehad, dat ze dat gingen verplaatsen. Dus dat is, en dat het... En dat heeft toen verplaatst, Schaar van den Eiken, Schaar Stoffels. Ik weet niet of je dat kent. Stoffels, ja, de naam... Maar die heeft ook Ik ken dingen gemaakt voor kerstmis, maar die stonden nog in de kelder. Die wordt er ook nog bij. Oh, dus er komt nog van alles bij. Nou, dit is één gedeelte. En straks komt Max me helpen, want dan moet hij onder verder. Voor de kinderen gebeuren. Oh, dat is voor het kindergebeuren, vertel. Ja, we hebben toen gezien wat voor een leuke ruimte die jongen hebben, hè, Toes. Ja. Dat piratenhol. Maar hier heb ik alvast het begin gemaakt. En als ze dan eronder in kijkt, ja, dan kijkt ze met die spiegel, dan wordt het allemaal nog veel groter. En dat moet Max in gaan ruimen. Dus daar kun je opa helpen. Ja, ik kreeg het ervan in de rug. Ja, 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 wie leuk is dat? ja hartstikke leuk. Dat hij naar school komt. Ja. En door die kerk die had Sjaak ook gemaakt. Dat is de Tegelse kerk. En dat is natuurlijk heel jammer, want er huren ook de klokken bij. Maar die klokken liggen nog op een keukentafel. Moet ik nog inbouwen. Nou, dat maakt ze ook niet druk mee. Dat de klokken van de Tegelse kerk bij eens op de keukentafel liggen. Nee, dat mag ze niet altijd. Nee, Nee. dat maakt ze niet. Zie Maar je dan? Sjaak die was toevallig gisteren en toen wou je dit aanzetten en toen ging het niet. Oh. Dus hij heeft het weer gerepareerd. Hé, maar die man, die kan wel wat, hè? Win. Sjaak, Ja. goeiedag zeg. Ja. Ja, nee, dit heeft hij ook gemaakt. Dit was toevallig gisteren nog of eergisteren op televisie. Het is die bombardement in Kiev. Was op de televisie. Ja. En dan zoog ze door die stroot waar gebombardeerd is. En dan zoog ze er achter die torens van dat ding. Dat is nou het museum. Maar waarom, dit had Sjaak ook gemaakt? Ja. En waarom had de... Ja, toen was ze op vakantie geweest en dan maak ik het uit. Nou, zelfs die huisjes door. Dat is allemaal Sjaakse werk. Hé, maar dat is wel ruig, hè. Dat heb je echt denken aan... als ze in de bergen bent en die kijkt naar s'avonds, dan zie ze door lampjes, want er is een huisje. En door Ja. ze lampjes, want er is een huisje. Ja, s'avonds is dat ook prachtig. Hè. Ja, en hier ben ik nou frommelen. Ja, is dit een beetje het Oosterse gedeelte, waar we Ja, nou langzaam in iemand, terechtkomen? Hier moet eigenlijk allemaal gele zaan komen te liggen, maar dat moet ik nog holen bij mijn zoon. Deze, ik heb nog in een zak. Dus, ja, en hier is de grot uit Flores, Indonesië. Daar zijn we dit jaar geweest. En toen moesten we zo'n kelder in. Hang je vast, jongens. Ik zit Johan weer vast. Dit heb ik nog nooit meegemaakt. Oh. Ja, ben ik los? Ja. Oh, ik wist dat je close wordt, jongens, maar... Er zijn dus het saltwater in, dus de kosten blijven drijven door. Maar hier heb ik nog geen zout in gedaan. Oké. Pas neem het nog. Ja. Ja, maar dat is wel... we zijn er al 3 weken mee bezig. Maar wat leuk, dat is toch ook de gijs eigenlijk over de hele wereld. Ja. Met die... Is Ja. dat bewust? Er zijn mensen die komen elk jaar kijken en die brengen elk jaar wat mee, voor ze op vakantie zijn geweest. En dat komt er dan ook tussen te staan. Maar als ik ergens ben geweest en dan ben je weer aan het bouwen, want elk jaar is het anders. Ja, dan komen die ideeën naar voren en dan moesten dat er even in houden. Hè. Geweldig. Ja, en dat grotpapier, dat is ook al... Ja, dit zijn dan nieuwe rollen, maar de rest is allemaal ook alweer eeuwen oud. Ja, maar dat is... Ja, ik vind dat Dat geweldig. is het huisje wat Max heeft gemaakt. Oh, Max het een... Oh, wacht, met de band ervoor. Ja. Was dat ook Max een idee om door een bandje, Nee, een jazzbandje... Ja, die mensen die hadden. Die moeten toch ook ergens spelen. Ja, We hebben door een... ja, zo'n schuurtje meer van gemaakt. anders zitten die muzikanten ook, maar het gaan ze joh Ja. in een doos, hè. Ja. Het is de eerste... En de het- zangeres die het een arm heeft, dus dat is ook... Oh, dat is een soort van Venus dat van doe ik. Milo, maar dan anders. ja, maar dat doe ik normaal. Hier staat altijd dan zo'n pot.
Als de mensen die komen kijken, die kunnen dan vrijwillig bijdragen in het pot. Hè. En dat gaat dan door het Liliana-fonds. Dan kijken die dat ook neer, die gaat iemand een pot is. Ja, ja. Ja. Dus dat is letterlijk een bijdrage voor de armen. Ja. Nou, dat is een kunstwerkje van de school van Guus. Wat hij hoe lang geleden gemaakt heeft? Die zoen. Ja, dat waren 15, denk ik. Ah, geweldig. Ja. Nou, dit is in ieder geval... Ik heb nog nooit een kerststal gezien waar een jazzband in stond te spelen. Ja, maar ja, tegenwoordig moet ze alles beïnvloeden. Mogen geen rassendiscriminatie meer doen. Oh, dit is de meest inclusieve kerststal van Ja. Gans Limburg. Er zit alles in.